Brugman enige vrouwelijke lijsttrekker. De Bongert wint verkeersquiz. Het is vandaag 12 maart. Dit is het Pelen en Maas Journaal. Volgende week woensdag 18 maart zijn de provinciale verkiezingen. In de uitzendingen van deze week zijn reportages te zien van de Venraynaren die bovenaan de verkiezingslijst staan. Jan van de Ven, Carla Brugman en Patrick van der Broek. Vandaag een reportage over Carla Brugman uit Blitterswijk. Zij is lijsttrekker van GroenLinks. Piano spelen, dat is een van de hobby's van Carla Brugman. Iets waar ze nu tijdens de campagne maar weinig tijd voor heeft. Want als lijsttrekker van GroenLinks heeft de Blitterswijkse een zeer drukke periode op dit moment. De van oorsprong Amsterdamse Carla woont inmiddels ruim 30 jaar in Limburg. Zo'n 19 jaar geleden raakte Carla eigenlijk per toeval betrokken bij de politiek. De oudste dochter die wilde graag een speeltuin hier in Blitterswijk. En dat kwam er maar niet van. En eigenlijk ben ik op die manier een beetje in de politiek gerold. Omdat ik me daar toen hard voor gemaakt heb. En een paar keer het woord heb gedaan in een commissie. In 2002 kwam Brugman in de gemeenteraad van Meerlo-Wansum. Waar ze later ook enige tijd wethouder was. Na het opheffen van deze gemeente werd Carla in 2010 fractieleider van PP2 in Venray. Een jaar later kwam ze in de Provinciale Staten met GroenLinks. Deze partij heeft een aantal specifieke punten voor de provincie. Nou, gezond Limburg, gezond voor milieu, gezonde begroting, meer banen, schone energie en een goede zorg. Dat zijn de speerpunten van ons programma. En wat vind jij zelf heel belangrijk? Nou, wat ik zeg, dat gezonde Limburg. Voor mij is altijd de drijfveer geweest de gezondheid van de mensen. Dus als dat in gevaar komt door de lucht, door ziektes die uitbreken of dat soort zaken, ja, dan vind je mij voorop. Carla Brugman is als nummer 1 van GroenLinks de enige vrouwelijke lijsttrekker van deze verkiezingen in Limburg. De partij staat op dit moment op 3 zetels. Brugman hoopt 4 zetels te halen en denkt een serieuze coalitiepartner te zijn voor een brede coalitie. Carla is inmiddels 4 jaar fulltime bezig in de politiek als fractievoorzitter van PP2 en statenlid voor GroenLinks. Ze heeft daarvoor veel andere hobby's en werkzaamheden aan de kant moeten schuiven. Maar haar wil om iets in de samenleving te kunnen veranderen is groot. Iedereen heeft altijd een grote mond van wat niet goed gaat in Nederland en in de gemeente en dat soort zaken. En die grote mond had ik ook. En ja, als je dan eigenlijk vindt dat het anders moet, dan moet je je er toch maar eens in gaan verdiepen en mee gaan bemoeien. En op het moment dat ik voor het eerst in de politiek iets kon doen in een commissie, toen merkte ik van, ja, je kunt toch wel het verschil maken. Dus ja, ik vind als je dan commentaar hebt, moet je ook meewerken eraan. Voor 1 bezigheid maakt de lijsttrekker echter een uitzondering. Zodra ze de tijd even heeft, is ze bezig met kleren breien voor haar aanstaande kleinzoon. Woensdag 18 maart kan iedereen naar de stembus. GroenLinks staat als 6e partij op de kieslijst. Morgen is onze laatste reportage te zien en die gaat over Patrick van der Broek. Basisschool De Bongert uit Venray heeft de regiofinale van de verkeersquiz gewonnen. Tijdens een zeer spannende quiz won de Venrayse school maar nipt van basisschool De Meulenbeek uit Oostrum. Het was bloedstollend spannend voor de leerlingen, de finale van de verkeersquiz in Noord-Limburg. Afgelopen woensdag kwamen 6 scholen uit de regio bij elkaar in de Witte Hoeve om in totaal 30 vragen te beantwoorden over allerlei verkeerssituaties, verkeersborden en regels. 2 van de 6 scholen waren uit de gemeente Venray. De Bongert en de Meulenbeek. En dan wil ik het nu van jullie zien omhoog. Iedereen heeft. Met een kapot licht mag je inderdaad niet verder fietsen, mag je wel gaan lopen. Dus een klein stukje fietsen mag ook niet, want ook dan, je bent niet zichtbaar en dat is gevaarlijk. Dus, heel spannend weer. Iedereen heeft hetzelfde aantal punten verdiend met deze vraag. En net voor de pauze werd de tussenstand bekendgemaakt. De Bongert en de Meulenbeek stonden 3e en 4e. Hoe gaat het tot nu toe? Ja, het gaat wel goed, alleen de schatvragen zijn best wel lastig. Wat vond jij een lastige vraag? Weet je dat nog iets?
Ja, van het schatten van hoeveel procent fiets hebben. Ja. En hoe hebben jullie hierop voorbereid? Op de computer en in de klas, ja. Hoe gaat het met jullie team tot nu toe? Goed. Op het begin niet. Op het begin wel, daarna niet en nou weer wel. Hoe moeilijk zijn de vragen? Een beetje, maar ze zijn wel een beetje makkelijk, maar soms ook niet. Hoe hebben jullie je voorbereid op deze quiz? Gewoon goed leren. En op Google gaan wij leren. Vind jij het een beetje interessant ook, verkeer? Niet echt, misschien wel later. Wethouder Ike Busser was een van de juryleden van de dag. Hij had de belangrijke taak om alle punten bij elkaar op te tellen. Busser vindt deze verkeersquiz zeer belangrijk. En juist voor deze leerlingen uit groep 7 en 8. Omdat deze jeugd straks over de openbare weg ook naar middelbare scholen gaat. Weggebruikers worden überhaupt. Hè. Dus het is al heel belangrijk dat ze leren deelnemen aan het verkeer en op een goede manier. Als ze straks naar een middelbare school gaan, dan moeten ze vaak veel verder fietsen. Ja, dan komen ze toch andere gevaren tegen en dan is het goed dat ze zich ervan bewust zijn wat ze allemaal op die weg tegenkomen en hoe ze zich aan de regels moeten houden. De verkeersquiz is dus bedoeld om de groep 7 en 8 leerlingen voor te bereiden op deelname in het verkeer. Maar de leerlingen zitten nu natuurlijk ook wel eens op de fiets. Maar hoe gedragen zij zich al in het verkeer? Ik vind het zelf wel netjes. Ja, niet gaan slingeren en zo. Wat doe je allemaal nog meer om je netjes te gedragen? Goed luisteren naar wat mijn moeder zegt. Of wat we leren en zo. Ja, gewoon mijn vinger uitsteken en ja, gewoon goed opletten voor de auto's en ja. Ook gewoon goed luisteren. En netjes fietsen. Nou, soms zit ik wel op mijn telefoon soms spelletje te doen onder het verkeer. Ja, dat mag niet. Nee, dat is wel gevaarlijk natuurlijk. Ja, En na deze verkeersquiz doe je dat niet meer? nog steeds gewoon. Na de pauze brak de strijd pas echt los. Het ging bijna gelijk op met de punten. Vooral de schatvragen bleken lastig, maar die maakten wel het verschil. En door een joker in te zetten bij de allerlaatste vraag, maakte basisschool De Bongerd uit Venray uiteindelijk het verschil. Zij wonnen nipt van toevallig net de andere school uit de gemeente, de Meulenbeek uit Oostrum. Hadden jullie dat verwacht? Nee. We dachten toen we de tussenstand kregen van de pauze, toen dachten we ja, dat halen we niet. Nee, vierde waren wij toen. Ja. Hoe spannend was het op het laatst? Heel spannend. Heel spannend. En nu zijn jullie eerste geworden. Dat betekent dat jullie het beste zijn in het verkeer. Dat betekent ook dat jullie allemaal heel netjes zijn in het verkeer. Ja, een beetje. Ja. Wat doen jullie dan allemaal in het verkeer om je netjes te gedragen? Goed opletten en ja, Goed opletten. links en rechts Achterom kijken, links en rechts kijken, van alles. En 4 juni gaan jullie naar de Limburgse finale. Hoe gaan jullie je daar nou op voorbereiden? Gewoon hetzelfde. Heel veel leren. Heel veel oefenen. Ja. En hopelijk weer winnen. Nou, en nog 1 keer met z'n allen juichen dan. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt droog en onbewolkt. Bij een zwakke wind gaat het licht vriezen. Morgen overdag is het vrij zonnig en in de loop van de dag komen er enkele wolkenvelden, maar het blijft droog. Het wordt maximaal 9 graden. Fijne avond, graag tot morgen.